Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De vakbonden APRI en PWFC hebben gisteren namens het personeel van de raffinaderij 2 eisen neergelegd bij de regering. De eerste eis is om het beslag op te heffen dat Refineria di Curaçao heeft gelegd op geld van Aqualectra, dat is bestemd voor de raffinaderij. De tweede eis is om te voorkomen dat er in de toekomst ooit nog zo'n beslag wordt gelegd. Werknemers van de ISA-raffinaderij zijn in afwachting van de voortzetting van een vergadering tussen Refineria di Curaçao, de ISA-raffinaderij en Aqualectra, samen met de ministers McWilliam en Girigori. Pas als uit de vergadering het bericht komt dat aan al hun eisen wordt gedaan, gaan de ISA-werknemers weer aan de slag. Bewoners van de wijken Nieuw-Nederland, Mariepompoen en omgeving zijn gisteren bijeengekomen. Daarmee protesteren ze tegen de community boxes in hun wijk. Dat zijn centrale plaatsen waar de bewoners hun post kunnen halen. Bewoners zijn het niet eens met de community boxes en vinden dat postbedrijf C-Post de brieven gewoon thuis moet blijven afleveren. Daarbij komt volgens hen dat de centrale brievenbussen op een donkere en gevaarlijke plek zijn ondergebracht. Uit onderzoek van de Algemene Rekenkamer komt naar voren dat er veel mis is gegaan met de algemene aanbestedingen. De Algemene Rekenkamer heeft onderzocht hoe de overheid in de periode 2010 tot 2015 is omgegaan met die algemene aanbestedingen. Daaruit is een verontrustend beeld naar voren gekomen. Zo bleek gisteren tijdens de behandeling van dit onderzoek in het parlement. Veel openbare aanbestedingen voldeden niet aan de regels en in totaal heeft de overheid 246 miljoen gulden besteed aan openbare aanbestedingen die afweken van de regels. Statenlid Yasser El Ayoubi van de PAR noemde de bevindingen van de Algemene Rekenkamer een schande voor het land. Supermarkt Best Buy is voorlopig gesloten omdat de hygiëne veel te wensen overlaat. De supermarkt had al eerder waarschuwingen gehad, maar heeft daar niets mee gedaan. Tijdens controles werden verschillende producten gevonden waarvan de houdbaarheidsdatum al lang was overschreden. Sommige koelkasten zijn kapot en verschillende plekken in de winkel waren erg vies. Zodra de supermarkt alles weer op orde heeft, mag het de deuren weer openen. In de wijk Las Almas is gisteren een huis bekogeld met stenen. Daardoor zijn er verschillende ruiten gesneuveld en ook een voor het huis staande auto is flink beschadigd. Eerder werd de politie gebeld omdat buurtbewoners dachten dat er was geschoten, maar het bleek om een regen van stenen te gaan. Op dit moment wordt gezocht naar de daders en daarbij wordt gebruik gemaakt van verschillende veiligheidscamera's in de buurt. De familie van de overleden Jairzinho Pieter, reservekeeper van de Curaçaose selectie en keeper van de club Vesta, hebben bekendgemaakt dat het lichaam van hun geliefde waarschijnlijk morgen uit Haiti komt op Curaçao. Aanstaande maandag zal dan de begrafenis plaatsvinden. Zoals bekend overleed Pieter op 9 september in Haiti in zijn hotelkamer. De Curaçaose entertainer Jandino Asperaat heeft eergisteren zijn biografie gepresenteerd. Het boek heet Dino en is een groot succes. Een dag na de presentatie is al de tweede druk aangekondigd. Op internet zie je veel mensen enthousiast reageren over het boek dat het levensverhaal vertelt van Jandino Asperaat. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.